Houdingen Forum voor Democratie. Ja, dank u, voorzitter. We hebben het nu over verborgen kosten en subsidies. Maar één verborgen kostenpost heb ik nog niet gehoord. Dat is de enorme belasting die het klimaatbeleid legt op onze natuur. Windmolenparken die over worden neergeplemd. Velden vol met natuur die moeten wijken voor zonnepanelen waar vaak giftige metalen in zitten. Windmolens die dus tienduizenden vogels per jaar tot gehakt vermalen. Dus enorme belasting op onze natuur. Het maatbeleid is natuurlijk alles bepalend. En de natuur moet daar ook voor werken. En dat is eigenlijk de motto van het kabinet te zijn. Red het klimaat, vernietig de natuur. Nadenken, hoe kun je dit ook op een natuurinclusieve manier doen? Dat doen we inmiddels onder andere door windmolens stil te zetten als er grote groepen vogels komen aanvliegen. Door pilots te doen met gekleurde wieken, zodat er geen vogels meer tegenaan vliegen. Zo. Eén ras, één leger. Voordat je links stemt, ga een geschiedenisboek lezen. Dat is nog beter dan stemwijzer. Je stemt niet op FVD, want dat vind jij racisten. Je stemt liever op concentratiekampen en genocides, wereldslavernij en kolonialisme. Kindermishandeling en pedofielen. Klimaatterreur, zelfmoord en hongerpandemieën.